Wanneer was Revidentie 40 jaar? Dat was 2 jaar geleden, toch? Toen heb ik iets geschreven. Het is a letter to Mama Sranang. En ik dacht, vanavond ga ik stil zijn, maar ik kan het niet doen. Want mensen beginnen altijd van, ja, wanneer... Dus ik heb hem net gevraagd, want zo ben ik. Ik wil on the spot iets creëren. Samen met jullie. Hebben jullie daar zin in? Okay, and people in the back, I ask for your respect in silence form, please. You know, it's like something like 7 to 8 minutes, something like that. But we gonna play around, because I tell you I like the tabla, right? Rocher Sohawan, give it up for Rocher Sohawan. Dit is de tweede keer dat we het gaan spelen. Dit is een soort zandbank. Het is het leukste wat er is. Rocher, doe je ding. Ik wil dat je gewoon je ding doet, zodat je mij dat ding laat doen. Want dat is dat ding, toch? Mama Sranang, ik klop op uw deur met een dans der woorden. Vragend naar een gesprek met u. Ik ben op zoek naar u. Na 41 jaar, straks 42 in de Srevidentie-sfeer met een Srevidenki als eer. Ik vraag uw toestemming om te laveren in uw onbewust bekwaamsel. Ik vraag uw toestemming om te laveren in uw onbewust bekwaam zijn, zodat ik bekwaam bewust met u en in u kan zijn. Ik, Sranamang, u, Mama Sranang. Neem plaats. De kraktisoepoe staat gereed. Hap maar. Ik ben niet geïnteresseerd in de verhalen die anderen jouw zijn doen invullen. De meesten die verhalen lijken niet eens op mij. En als dat wel het geval is, zijn er steken en gaten die wachten op invulling van meerdere vragen. Begrijp mij niet verkeerd. Ik ben dankbaar voor hun druipende inkt die uw gedaante laat schemeren. Ik ben nu ook niet geïnteresseerd in de. Ik ben niet geïnteresseerd in de. Ik ben niet geïnteresseerd in de. Ik ben niet geïnteresseerd in de klanken die weergalmen van het Milok Misranang inducties, het multicultureel kabaal dat weggemoffeld wordt van. Het multicultureel kabaal dat weggemoffeld wordt als one people glory. Hoeveel van uw kinderen kennen en erkennen Tobroe, Jan Adin, Jopie Pengel, Sophie Redmond, Otto Huiswoud en Papa Touwtje nog. En Paquet. Begrijpen we Tobroe wel? Hoe ervaart u de vele klaagliederen die de straattegels doen klinken? En hoe
zou het komen dat wij vaak verzuimen om te blijven in de oorzaak en kiezen te vertoeven in de omgeving. Anomie, nading we zijn. Vuil, verwarring, afgunst, stortend met het oog niet binnendraaiend om die ik die jij bent te onderzoeken om grondig lief te hebben. Want dat is toch de hoogste bedoeling. Heeft u gehoord van Facebook? Die highway van oddo's, paniekzaaiing en toch wel waar lichtpuntjes uw landschap verlichtend aaien. Want dit is het land van geen vragen. En in het land van geen vragen met wijde doofpotten, blaffende honden die vaak niet bijten en geen follow-ups. Uw wit, rood, geel, groen wappert daar ginds. Trots. Leer mij de kleuren te boetseren. De juiste menging tot stand te brengen. En wanneer wij zingen hoe wij hier ook samen kwamen, dat ik het besef hoog hou. En doorschilder en doorschilder vanuit het palet genaamd Sranang. Stray, one people. Stray, one people. Mafugope. Mama Sranang, waar ziet u uzelf over 20 jaar? Dan is het tijd voor uw AOV, als het dan nog zo heet en nog bestaat. Hoe heette u daadwerkelijk voor de Spaanse bok u de hand schudde tot bloedens toe? Voor de West-Indische Compagnie neerstreek met in de ene hand de arrogantie genaamd kapitalisme en in de andere hand het geschreven woord de Bijbel. Welke zweetdruppels branden nog zorgend voor de traan en glimlach, dat uw bestaan nog steeds inkleurt. Uw rood, geel, wit en groen. Uw rood, geel, wit en groen. Uw rood, geel, wit en groen. Wappert, trots! Of verslagen. Hoe ziet u dat? Hoe ervaart u dat? En over kleur gesproken, Mama Sranang, op welke politieke partij stemt u? Stemt u wel? Welke van ze denkt aan uw gezondheid, uw vooruitgang, uw gemoedstand? Of zijn ze allemaal één? Eén pot nat. Verzonken in het materiële, niet denkend aan de genezen van het scheef geconditioneerde, culturele en spirituele. We zijn sedimenteel, spiritueel beladen, Mama Sranang. Neem nog een schep van de soep. Ik zie aan uw sidderende glimlach dat u meer lust hebt, maar. Welke perikelen in uw levenspad kunnen wij uw kinderen meenemen, zodat het besef, de dankbaarheid en onze motivatie wortel schiet in ons zijn?
In deze tijd hebben wij uw baarmoederlijke baarmoederlijke advies nodig. Me actie nanga ala sakafasi. Bika de route voor you. Bika de route voor you. A soort dat den drei. A watrakang de fanodu. Bribi me kari. Krabasi me chari. Kouru watra. Kouru watra. Kouru watra. Kouru watra. Sor unu. Fu fen jepi in uw strevi. As refi denki. As refi sabi. As refi doe. Want winti weiland, die pai mentaliteit is als een slopende zelfmoord in de verzonnen illusie vermomd in de grote wijzer van deze tijd. Mama Sranang. Sana akoni fu abondru. Sana akoni fu abondru, Mama Sranang. Wat ruikt, wat proeft, wat ziet u als u staat in de gegeven zonnestralen die steeds feller worden, feller door de nalatigheid van ons die maar graven in de diepte van uw orgaan. Wat voelt u in uw rivieren die steeds witter en grijzer worden door de zucht van de baas gierig die bluft en puft, die bluft en puft, die bluft en puft, die bluft en, die bluft en, die bluft en, die bluft en, die bluft en bluft. Uw kabbelend water stromend met die quick fix, constantly looking for another hit. Mama Sranang, welke kruiden mist u het meest? Ja, ik weet, uw groentetuin verdient een plek in deze wazige golf dat paniek zaait. Waarom vergeten ze steeds dat we zaden zijn? We zijn zaden, graaf ons. We zijn zaden, graaf ons. Want in onze zwakte staan we sterk. Is onze focus op de juiste plek? Wat ruikt u? Het materieel gezucht, mentale verkrachting of de stank van de corrupte verstrengeling? Hier stikkend in het land van geen vragen, op zoek naar u in ons. Ik vraag u een beschildering of woordendans dat ons doet leven, beseffen, ons kracht vinden, want daar leeft u toch, in mij, in ons, tot in den duizenden draden. My heart cries and smiles. My mind stumbles in directions of who are you and who am I. But see, I still smile. Ik verlies niet het geloof dat u liefde geeft en neemt. Toch verlies ik die bribi niet dat wij vragen moeten stellen om nog dieper te graven. Maar dan van binnen. Om terug te kunnen geven, weg.
Weg, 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 weg. Met dat ad hoc mentaliteit. Weg met die afgunst. Weg. Ik vraag u weer, waar ziet u uzelf over 20 jaar? Waar ziet u uzelf over 20 jaar? Ik zal blijven vragen. Ik zal blijven vragen. Tot wij, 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 tot wij. Van het land van geen vragen inruilen voor het land. Het land van besef der zegeningen. Neerstortende afgunst. Hand uitreikende kameraden. Ik erken uw aanwezigheid. En hard en slim werkende om tot antwoorden te komen. Los. Los ons op. Want anososo asabi en adinki echarawaka. Na adu. Mama Sranang. Hoe houdt u uw glimlach nog zo schoon en mooi? Diepe. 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 Diepe buiging voor u. Een diepe buiging voor u. Tot de volgende keer. Dan met de alakondre soepu. Yes, give it up for O'Shea. Give it up for Poetry and Beyond. All right.